Yo, bro. Ik heb mijn scrunchie bij. Ik heb al een scrunchie in mijn haar en ik krijg er de tingels van dat ik het kinderwoord van het jaar mag bekendmaken. Misschien is het wel sks. Maar ik heb goede karma bij. Het kinderwoord van het jaar is... karma. Wie gebruikt er hier het woord karma? Iedereen, in welke zin gebruiken jullie het woord karma? Als je een oud vrouwtje helpt op straat of in de supermarkt en dan vind je 100 euro op de grond. Goeie karma. Als bijvoorbeeld iemand jou duwt of zo en dan struikelt hij daarna zo en dan is dat ook karma. Ja, van waar kennen jullie het woord karma? Kan iemand me dat eens vertellen? Ik ga mijn broer en van mijn zus. Van mijn oudere broer, omdat hij zegt altijd als ik val of zo, zegt hij karma. En als mijn mama dan boos wordt, dan zeg ik karma tegen hem. Meestal gaat dat zo, de ene begint ermee en dan gaat dat zo verder met de andere. En dan wordt dat zo precies een inktvlek, dat zo helemaal. Weten jullie van waar het woord karma komt? Als je zo iets doet in je vorige leven dat zo slecht is, dan krijg je zo... ook een slecht leven in je volgend leven. Moya zat al in de goede richting, want het woord karma betekent actie, daad en komt uit het Hindoeïsme en Boeddhisme. Dat zijn religies die vooral voorkomen in Azië. Met karma bedoelen ze dus alles wat je nu doet, als je nu goede dingen doet, als je goed hebt geleefd, dan ga je in je volgende leven ook een goed leven hebben. Hey daar, leuk dat je hebt gekeken en vergeet zeker de video niet te liken. Wil je nog meer karrewiet? Abonneer je dan snel op ons kanaal en check deze video's.